En ineens, ja, soort van de ene dag op de andere leefde muziek precies niet echt meer ook rondom mij. En überhaupt gebeurde er heel weinig natuurlijk. Je moest thuis blijven. En dan wist ik even niet van, wow, waar heb ik nu zoveel tijd van mijn leven aan gespendeerd of zo. Like I hear fire and thunder, but from time to time I wonder. We drift apart, the more they start to blur and plague me all night long and lay claim to freedom's song. But you don't own me. Tamino, er is eindelijk een nieuw album, althans zo voelt het voor mij als fan, als luisteraar van er is eindelijk weer iets nieuws. Kun je me meenemen naar het moment dat de eerste beginselen van die plaat, ik heb me laten vertellen dat het ook in de pandemie thuis voornamelijk gebeurde, dat die gemaakt werd, de eerste stappen werden gezet? Ja, dat was inderdaad, wij waren eigenlijk nog op tour en dan werd alles afgelast natuurlijk door de pandemie. En dan was ik thuis en dan was het eigenlijk redelijk. Ik denk dat ik in het begin even echt niet goed wist wat doen. Omdat, ik was echt jarenlang zo gefocust één ding aan het doen en aan het toeren. En, is het blijvend ook of zo? Vraag je dan misschien wel af op zo'n moment? Ja, nee, vooral muziek in het algemeen. En dat is natuurlijk een illusie, want muziek heeft nooit ineens niets betekend. Dat is altijd heel belangrijk geweest voor mensen, ook in de pandemie, misschien net in de pandemie. Maar het is omdat je geen contact hebt met mensen en dat je niet meer die momenten hebt van vrienden te zien en hey, heb jij die nieuwe plaat al gehoord? En die is echt goed. En zo voel ik dat muziek leeft of zo. Ja. En die momenten waren niet. Er kwam ook geen nieuwe muziek uit natuurlijk, want artiesten wachten totdat ze terug live konden spelen voor iets uit te brengen. Dat is heel logisch. Maar bon, al dat terzijde heb ik wel redelijk snel kunnen beginnen schrijven. En kwam er eigenlijk heel veel. En heb ik er heel veel genot en plezier uit gehaald. Het was nu niet zonder... elk creatief proces is natuurlijk wel moeilijk soms, maar... al bij al... kwam er veel. Veel songs en uiteindelijk heb ik er 10 gekozen. 10 die voor mij samen wel een soort verhaal vertelden. Het is zeker geen conceptplaat. Ik ben niet begonnen met een idee of zo. Van oké, nu... het is meer gewoon beginnen schrijven en zien wat er komt en dan selecties maken. Just try not to understand. I've seen enough to know where I belong, and then you prove me wrong. En je hebt het over een nieuwe sound. Hoe zou je die omschrijven? Ik denk dat je direct gaat merken dat het wat akoestischer is. In de zin van, op de eerste plaat heb ik veel meer elektrische gitaar gespeeld. En deze is meer zo de klassieke gitaar die ik veel heb gebruikt. En ook oud. Ja, die heb je leren spelen, toch? Ja. Wat is dat? Dat is een Arabische luid. En dat zijn dus ook nylon snaren. Dus ik vind de klank van eigenlijk de klassieke gitaar met de nylon snaren en dan de oud tezamen heel typerend of zo voor deze plaat. Het is niet aanwezig op ieder nummer, maar als er zo een sound is die dat ik heel eigen vind aan die plaat, dan is dat wel, denk ik. Ja. En de naam Angel kwam natuurlijk ook voorbij. Was dat iets... Was daar al een band, een contact tussen jullie en volgde daarna de muziek? Of hoe is dat
tot stand gekomen? Ja, er was al contact. En ja, dus eigenlijk had denk een jaar of zo geleden of iets langer. Dan had ze eens gevraagd of ik kon langskomen in de studio. En dan zijn we eigenlijk beginnen werken samen. En dat was heel tof. Want wij zijn elkaar heel veel tegengekomen op tour. Omdat wij echt op dezelfde moment eigenlijk begonnen zijn in onze carrières. Maar we hebben nooit echt elkaar leren kennen of zo. En dus dat was wel tof om dat dan te doen. Ook meteen in de studio? In de studio. Zo, en ik voelde mij direct op mijn gemak. Want dat is toch wel iets... dat is toch wel iets... Misschien, lichtelijk eng van scratch een song te schrijven met iemand. Meestal doe ik dat echt helemaal alleen. En dus we hebben een paar ideeën gemaakt. Ik ging gewoon naar huis met een enorm goed gevoel. En een paar weken daarna had ik dan Sunflower geschreven. Waarin dat er heel duidelijk 2 karakters zijn. Het is een soort van verhaaltje gebaseerd op een Griekse mythe. En ja, ik wist gewoon van, dat moet een duet zijn. Iemand moet de stem vormgeven of belichamen van de andere karakters. En dan moest ik gewoon gelijk aan haar denken. Ik wist ook al natuurlijk van onze studiosessie dat onze stemmen heel goed samenklonken. Ja, dus, want ik vind het een heel grappig gegeven ook. Want je zegt van je trekt een beetje tegelijkertijd op en je komt elkaar tegen. Maar ik denk toch, weet je, ogenschijnlijk is jullie muziek best wel contrasterend, zou je kunnen denken. Qua de geweldige popsongs die ze eruit heeft gebracht en de sound die jij maakt. Wat was hetgeen waarvan je dacht, dit is waar onze muziek samensmelt, elkaar tegenkomt? Ik denk dat zij ook schrijft wat ze leeft. Dat is ook iets dat wij gemeen hebben met elkaar. Ik ga niet zeggen dat al mijn songs en al haar songs autobiografisch zijn, maar wat ik ermee bedoel is, ik denk dat is gewoon heel persoonlijk of zo, denk ik wel, in de songwriting. En maar het is eigenlijk wel grappig, want inderdaad, er is een groot contrast ook tussen onze muziek, uiteraard. Maar dat is eigenlijk wat ik net interessant vind, vaak, in een samenwerking of zo. En ik denk dat ook veel ook invloeden voor deze plaat, dat mensen er misschien nooit aan zouden... dat is eigenlijk heel vaak dat mensen uiteraard eerder denken aan muziek dat gelijkaardig klinkt of zo, dat dan de grote invloeden waren. Maar vaak is dat ook muziek die vanuit heel andere hoeken, zo Burial bijvoorbeeld, dat is echt een immense invloed geweest op deze plaat, omdat die is een gebruik voor zo, van textuur en noise en zo. Dat vind ik heel eigen ook aan. Als we dan nog terug hebben over de sound een beetje van de plaat, dat vind ik ook heel eigen. Dat er zo'n soort van noise geweven zit tussen elke song of zo. En dat er overal zo iets gaande is. We moeten dat zeggen, onder de song of zo. En dat die noise er helemaal zo door zit. Verweven en dat vind ik heel typerend dan bijvoorbeeld Burials in de muziek. En, dus, om maar een voorbeeld te geven. Ja, dus dat jij ook echt uit jouw comfortzone bent gestapt en heel veel blijft luisteren naar al die andere... Dat voelt als een immense comfortzone eigenlijk, omdat dat wel muziek is dat mij ook nauw aan het hart ligt. Want ik denk niet dat ik zo heel bewust zou luisteren naar dingen dat ik moeite voor moet doen of zo, om daar dan om naar te luisteren. Om dan dat te laten, om daar dan maar inspiratie uit te halen of zo. Ik denk wel dat uiteindelijk ben ik een heel makkelijke luisteraar, denk ik. Dat ik gewoon, ofwel vind ik iets mooi ofwel niet. En dan... hate it or love it. Ja, een beetje wel. Ja. Nou, heel erg gefeliciteerd met een mooie plaat. Geniet ervan. En je agenda staat weer
hartstikke vol. Dus ik hoop dat je tussendoor ook nog een beetje de tijd en de ruimte vindt om het te vieren, toch? Of niet? Ja, ik heb er ook wel over nagedacht. Ja. Maar, ja, misschien dat we zo nog zo'n soort pre-listening party doen, dus ik weet het niet. Gaan we zien. Enjoy. Dankjewel voor je tijd.